Welcome, Mark mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. This is the Kaartlegging en de Kaartlegging heeft mee te maken met de maand van juli, augustus en september 21. Oké, zo zeggen de algemene lezing, maar eerst ga ik beginnen met de maand van juli. De maand van juli heeft juli mee te maken met de magie en je materialistic stabiel. Oké, zo is het. Sommige van jullie hebben heel veel verdiend, maar je hebt verdriet hierover of boosheid vanwege door iemand heb je opgelegd heel veel geld. Zoiets is, je hebt heel veel verdiend, maar iemand gebruikt je informatie of access geld onder je naam. En ik zie dat iemand pakt deze mensen voor wat ze hebben gedaan. Dus is zoiets als je bent een ondernemer en je verdient, maar is zoiets als het gaat ergens anders, weet je. Problemen omdat iemand anders heeft gecreëerd, some soort of oplichterij en oplicht je heel veel geld. En ik zie dat het al komt uit in deze timeline. Is zoiets als waardespullen was gestolen en je bent zo boos. Je bent zo boos. En je staat echt stevig in je schoenen dat je wil echt dat je spullen komt best wel terug. Omdat je laat zien dat je informatie was verstrikken of mensen hebben in je huis ingebroken of soms soort van bewaarde spullen was gestolen van jullie. Wanneer het komt op te ondernemen of geld, mensen die verdienen van zichzelf, is juli wordt een heel goede maand. Oké. Ik zie alle zaken overseas, international. Juli wordt een goede maand. Je hebt de energie van 10 van Pentacles, family, loom, erfenis. Echt een goed maand is juli, waar je krijgt heel veel financial status. Het is zoals de sommige van jullie komen achter dat mensen hebben waardespullen van jou gestolen. En je zit daar keihard, je bent zo boos. En de hart en de hanger van hoe het is gebeurd. Hoe kan dat nou? Is het niet dat alles is geregeld? Hoe kan dat dit situatie gebeurt? En doordat je hebt stevig in je schoenen gestaan en onderzoek is plaatsgenomen en mensen hebben gerecognized hoe het is gebeurd. Family issues voor zakenman. Oké, misschien ga je scheiden. Misschien de Belastingdienst zit jullie zakenman samen met je vrouw om iets te onderzoeken. Dat is zakenman. Getrouwde man, je hebt problemen met de Belastingdienst. Soms soort van problemen met je onderneming en met je vrouw. Sommige van jullie zakenmannen kunnen problemen scheiden en ze zitten om te kijken je inkomsten, dat soort van dingen. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd en gespeeld. Dus zakenman, getrouwde man. Ik zie issues met de Belastingdienst, issues met je bezetting en dat soort van dingen. En dat is een maand voor juli. Als een maand voor juli is dat mensen zijn boos. Boos over geld wat ze moeten krijgen en had nooit de geld gekregen. Boos over een familie en wat de familie heeft gedaan. Teken ze en hoe een familie heeft zijn geld genomen onder volste benodigdheid. Boos omdat een situatie zoiets als dit kunnen gebeuren in Nederlands. Voor wat voor de reden is en hoe kunnen deze door de bocht is doorgegaan. Boosheid is hier voor heel veel van jullie maakmensen. Wanneer het komt op je materialistic stability. Vanwege doordat je recognize dat mensen hebben je opgelegd heel veel geld. En je kan niet snappen hoe kan dat.
zo gebeurt in Nederlands, oké? Maar de laatste tijd, ik zit heel veel mensen te waarschuwen over de buitenlanders situaties, zoals betaling en dat soort dingen. Zo is het met deze opgelikterij. Hoe die mensen opgelicht met ze ondernemen en ze zaken. Banken dat wil aan jou vertellen dat je moet je zaak even dichtgooien, dan creëer ze een andere zaak in het buitenland onder je zakelijke naam. Het is zoals criminaliteit. Nou is het in Nederland zo prevalent. Onze maatschappij worden dupe en ondernemer, kleine ondernemer, worden dupe in Nederland door de fraude. Hoe ze frauderen kleine ondernemers, oké? Als we kijken, de maand van Augustus is de energie waar de waarheid komt uit over een groep van zakenmannen dat hebben heel veel mensen opgelicht en creëer some sort of situatie waar, een voorbeeld. Je hebt een hypotheek en de hypotheek is 267. Je partner gaat weg en je wil je partner uitbetalen. Maar het bedrag is 40.000, zeg maar zo, oké? Dus je partner gaat weg. Dus je gaat je partnerdeel overkopen. En dat is 150.000. Dus de waarde van je huis over de jaren, omdat je woont zo lang in je huis, je hebt spaargeld in je spaarpot. De spaargeld in je spaarpot is genoeg om je partner uit te betalen. Dus daar hoeft geen verandering van je hypotheek vanwege dat je hebt een principal opgebouwd. Oké, we noemen het principal, maar je hebt spaargeld opgebouwd. En als je moet zeg maar 40.000 uitbetalen, je hebt 70.000 spaargeld in je hypotheek. Al je moet doen is dat bedrag uitbetalen en verander je hypotheek in een annual hypotheek en betaal je partner uit en dan je hoeft je hypotheek niet te veranderen, oké? Je hoeft ook niks bij te gaan lenen vanwege dat je hebt genoeg in je spaarpot. Nou, deze groep van mensen wil altijd dat mensen een nieuwe hypotheek opzetten. Nou, als je hypotheek is 270 en je moet je partner 40.000 uitbetalen en je hebt spaargeld in je spaarpot, omdat je hebt opgespaard alle die jaar, hoef je eigenlijk je hypotheek niet op te breken en een nieuwe hypotheek te krijgen. En deze was een groep van mensen dat probeert mensen op te lichten om mensen aan te dringen een nieuwe hypotheek aan te nemen. En doordat ik zie een groot onderzoek is geplaatst omdat iemand dan stevig in zijn schoenen. Deze mensen wil dat iemand gaan een hypotheek voor 360.000 even gaan aannemen. En de oudere hypotheek is 270. Nou, waarom? Waarom moet iemand 108.000 meer gaan aannemen? Voor wat? En mensen gaan nou achterkomen dat there was some sort of a fraud. Dat deze mensen hebben het vaker gedaan. En zo het ze stelen van Paul om te betalen Peter. Er is echt een oplichterij dat gaat. Het hoeft niet de hypotheek, ik ken alles. Ik ken lenen, alles. Maar mensen nou komen achter some fraud met een groep zakenman. En wat deze zakenman heeft allemaal gedaan tegen anderen, tegen cliënten, tegen de consumenten, om ze te dringen. Waarom zal je hypotheek voor 270.000 al? Je hebt een spaargeld. Oké, je kan betalen je partner daarvan uit. Waarom moet je een hypotheek opgenomen voor 360.000? En ik zie dat mensen komen achter dat een groep van zakenman heeft mensen ze kracht op bij mensen gezet om
ze meer geld op te nemen. En ik zie dat ze gaat deze mensen aanpakken. Oké. Dan de central is dat jullie als je bent getrouwd met een viskreef of scorpionetje man. Deze man is een rijke man en een onderzoek is nou geplaatst over deze man. Wie is deze man? Hoe komt deze man aan zijn rijkdom? Het is een viskreef of scorpionetje. En voor sommigen van jullie worden verrast over wat is uitgekomen, omdat deze man was een deel van een organisatie dat heeft mensen gepest of uitgepest voor geld. Het is een criminal network van een zakenman. En ik zie dat de rechter komt keihard op deze viskreef of scorpion zakenman. En have recognized dat deze man heeft heel veel mensen opgelikt. En de belasting opgelikt van heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte. Deze problemen is zorgen voor heel grote verandering in de samenleving. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte uit deze viskreef of scorpion man heeft verdiend. De rechten en de belasting gaat keihard op deze man komen voor de oneerlijkheid en spelletje dat deze man heeft gecreëerd. Dan ik zie some sort of a transition in relatie, transition in een new contract that come up, maar is in a positive manier. A contract wordt veranderd, maar het is in a positive manier. Some sort of a new contract. Sommigen van jullie hebben gewacht om te vragen als je krijgt een nieuw contract of een nieuw werk of een nieuw werkgelegenheid. Nieuw samenleving contract komt op voor jullie. En dit is zeer, zeer positief. Dus heel veel van jullie hadden iets over overeenkomstcontract. Ja, je krijgt een extended contract en een zeer positieve contract. En dit is best wel goed. In de maand van september, we zien dat sommige van jullie some soort van oneerlijk spelletje, waar sommige van jullie was echt opgelikt. En nou mensen beginnen om te kijken en recognize diegene dat hebben het gedaan. En recognize dat een groep van zakenmensen have creëerd some soort van manier om mensen onder druk te zetten om meer geld op te nemen, meer dan ze wil, of een nieuwe overeenkomst te gaan tekenen voor meer geld, wanneer de mensen hebben het niet nodig. En ik zie dat ze staan stevig in zijn schoenen, de rechter nou heeft ingestapt en recognize de foul play van wat ze te creëren. Dus heel veel van jullie wacht op een antwoord van de rechter, maar de rechter of de rechtszaak. Je wachten op een antwoord, maar het duurt lang, omdat ze recognize that there was some sort of a diefstal. Oké, dus je zit te wachten, maar die komt achter nou dat there was some sort of a diefstal en die probeert de situatie recht te zetten. Oké, en daarom wacht je zo lang. September krijg je te horen dat er was een grote diefstal. Iemand wil een nieuwe start met jou, maar deze persoon is zeer false. Zeer, zeer false. Oké. Zeer, zeer false. Nou, ik ken een viskreef of scorpionetje man. Maar deze man komt terug en wil even samen kan bouwen of samen met jou. Het hoeft niet. Ik ken een ex. Oké, en deze man pop op in je leven. Die wil some sort of een nieuwe start met jou. Nee, niet doen. Maar deze man is niet te vertrouwen. Niet doen. Is een false friend of kennis. Een false friend of kennis komt terug en wil echt de excuses aangeboden. Nee, niet doen. Deze person recognize dat je bent achtergekomen wie ze zijn en wat ze hebben gedaan. En je staat stevig in je schoenen. Een
een vriend komt terug in je leven, maar het is niet te vertrouwen. Het is een vriend met 2 gezichten. Niet doen, niet doen. Oké? Blijf even op de person buurt. Sommigen van jullie gaat even some sort of problemen met je vrouw. Dat is een visster of scorpionnetje. Gaat even genezen. En samen te gaan praten. Om even balance tussen u en deze persoon. Als je moeder is of een familielid. Of iemand op de workfloor. Maar deze persoon komt terug om even een nieuwe start met jou op te zoeken. En even genezen. Als is een familielid, ja. Maar niet tot hier en niet verder. Als is een familielid. Maar als is een vriendin of zo. Het is oké, prima. Maar je houdt het uit afstand. Oké? Je houdt het uit afstand. Deze persoon is niet echt. Deze persoon is not. Is geen eerlijke mens. En is een visgrave of scorpion person. En voor sommigen van jullie, deze persoon is ouder dan jou. Zeer nap. Niet, is geen eerlijk oprecht mens. Dus wees voorzichtig. Visgrave of scorpion person. En ze komt terug om even een excuses aan te boden. En je neemt de excuses aan, maar je houdt deze persoon van een afstand af. Heel nappe mens. Oké? Vals mens. Niet doen. Zonde van je tijd. Oké? Good news komt. Zeer goed nieuws. Voor heel veel van jullie goed nieuws over een nieuwe start. En dat is zeer positief. Zo in het algemeen van deze lezing is dat je overkomt situatie. Sommige van jullie hebben een situatie met een visgrave of scorpion man. En het heeft mee te maken met heel veel geld dat deze man moet either betalen aan jou of hebben genomen of hebben een nood uitbetaald. En mensen komen achter dat deze man hebben diefstal gepleegd. Oké? Goed nieuws komt voor jou omdat deze geld, deze situatie wordt in balans gebracht. En een oplossing komt hiervoor. En je krijgt een nieuwe start. Oké? Dus dit is zeer, zeer positief. Het is een zeer positieve energie. Dan voor de vrienden dat hebben sommige van jullie fout gedaan. Deze vriend wil some soort of genezen. Oké, dus is een vriend of een vriendin dat heeft je fout gedaan. Die komt terug om some soort van genezen. En het kan is een algemeen deel voor de hele kwartaal. Dus het kan in enige waarschuwelijk moment van juli, augustus of september komt deze vriend terug om some soort van genezen, excuses aan te boden en probeer een situatie te genezen. En deze soms is echt, soms is niet echt. Oké, dus je moet voor jezelf even bekijken. Is deze persoon, komt deze persoon van de goede van zijn hart? Of komt deze persoon omdat ze weet dat ik geef altijd de kans. Wat is de reden waarom deze persoon is teruggekomen? Ze weet dan dus goed wat ze heeft gedaan. Dat is een situatie waar voor jou, zoiets als je wil echt weten, wat is de reden waarom deze persoon is weer terug. Some sort of stability. Sommige van jullie krijgen hoge positie op de workfloor. Oké, en dat is goed. Sommige van jullie, je ouders gaan je helpen een nieuw huis om te kopen. Of een nieuw huis te krijgen. Je ouders gaan je helpen. Sommige van jullie krijgen een managementpositie op de workfloor. Sommige van jullie mensen in de macht gaan je helpen met een probleem of een issue. En die gaan je steunen. En die gaat echt een resolutie echt even gaan helpen om some soort of problemen op te lossen. En dit is best wel goed. Oké? Dus alles wat mee te maken met werk en thuis. Je krijgt steun.
steun van machtige mensen. Dus ja, dus je krijgt steun van mensen en dat is best wel goed. Dames en heren, is het zeer, zeer krachtig. En als je bent een ondernemer en je wil een ondernemer gaan werken en je wil voor jezelf gaan werken, het is een ja. Oké, het is echt een ja. Dus dat is best wel goed. Dames en heren, ik wens je heel veel succes. Nieuwe werk, nieuwe contract komt op in de maand van september voor heel veel van jullie. Namaste, tot de volgende keer.